1, and we're done. Samen met mijn teams organiseer ik nu al 4 jaar lang een hoefsmedecompetitie hier in Driesenbotterswaard. En we hebben deelnemers van eigenlijk over de hele wereld. Ik ben al langer dan 40 jaar hoefsmid. Dit is mijn hobby geworden en ik ben over de hele wereld geweest. Ik heb maar door een wereldkampioenschap, maar zijn wel een heel aantal keren. En als je op dit doet, dan ben je onderwijs, maar hinder beslaan ik beter. Dus ik denk dat dit een hele goede zaak is als je hiermee ondergang bent. Ik doe zelf ook maar in de wedstrijden en het leukste van dit soort wedstrijden is dat je een hele grote contact hebt met buitenlandse smeden. Van iedereen leer je wat. Tijdens zo'n weekend leren we een hele grote dingen die we in ons dagelijks leven ook gebruiken. Nou, je treft al je de mensen uit het buitenland tref je en als je vragen hebben kun je ze even stellen. En dat is altijd ook zo moeilijk hoor, dat spreekt niet vreselijk om. Maak je me nou eigenlijk ook zelf. Mijn hammers en tangen en alles maak ik zelf. Vakman pur sang. Ik vind het mooi. Daar ben ik gek van. Dat heb je werk dan. Is het dreigwerk of is het... Want je vindt het machtig mooi. Ik dat op meer dan 40 jaar. Je hebt nog wel aardig hè? Ja, maar je moet er lichamelijk altijd wel ondergang hebben, maar ik wil een beetje conditie hebben. Ik ben nou de oudste die je mooi doet, dus ik moet eigenlijk wel een liefst lensje. En slokje water. En een slokje water.